Ik denk dat we op basis van de eerste helft zeker een overwinning verdienden. Maar de tweede helft hebben we iets te weinig gecreëerd voor de drie punten mee naar huis te nemen. Dus dat is jammer. Vandaag waren er ook een aantal spelers niet bij. Dus dat is wel jammer eigenlijk. Dat mis je natuurlijk wel wat kwaliteit. Hopelijk kunnen we volgende week nog wel iets recupereren voor die laatste wedstrijd. Want ik denk dat de tweede plaats er nog altijd in zit. Dus dat moet ons doel nog altijd zijn. Ik heb geprobeerd gewoon voor de ploeg zo lang mogelijk in de wedstrijd te houden. Dan wordt dat 1-0 en dan probeer ik toch nog belangrijk te zijn voor de ploeg. Je weet nooit dat het 1-1 wordt, dat we een boost krijgen en dat we er toch nog kunnen overgaan. Maar dat is jammer genoeg niet gebeurd. We wisten dat we vorige week absoluut moesten winnen voor in het spoor van Club Brugge te blijven. Dat is dan niet gebeurd en dan weet je dat ze dan daar over ons springt. Nu hadden ze een moeilijke wedstrijd in Club Brugge, dus we moesten sowieso iets halen hier. Het is dat jammer dat we eigenlijk gewoon te weinig hebben getoond voor echt die aanspraak te maken op die overwinning. Maar het is nog geen wedstrijd en hopelijk kunnen we het seizoen toch goed afsluiten voor de supporters en voor iedereen die Anderlecht een warm hart toedraagt.